Mijn naam is Bas Boots, ik ben de algemeen directeur van de Limburgse Land- en Tuinbouwbond te Roermond. Ik werk er 31 jaar, begon op de financiële afdeling, daardoor gegroeid naar het management en sinds 1 juli 2016 de algemeen directeur, dus sinds 6 jaar. Ik ben mijn hele werkzame leven bij de LTB gewerkt. Ik ben niet geboren met een agrarisch bedrijf, ik ben een kind van een burgergezin. Maar wat ik eigenlijk altijd aangeef, ik ben niet geboren met een agrarisch bedrijf, maar ik ben een product van de LHTB na 31 jaar binnen de land- en tuinbouw te mogen werken. Aan de ene kant ook een toevalstreffer, aan de andere kant inderdaad dat mensen in mijn omgeving inderdaad wel ook de LHTB en de sector onder de aandacht hebben gebracht om daar, dat een hele mooie sector is om daar te mogen werken. Ja. Nou, de LTB was in het bezit van grote hoeveelheden archief, enerzijds van onze lokale afdelingen, CRV's en ook van de LTB Roermond. Waarbij de LTB een hele belangrijke waarde ook in het verleden heeft gehad, economisch, maatschappelijk en cultureel. Wij hadden niet de middelen inderdaad om alle archiefstukken goed te bewaren, geconditioneerd te bewaren en te inventariseren. Om het wel goed te bewaren voor de toekomst hebben wij contact gelegd met het Sociaal Historisch Centrum. Om een aantal redenen. Als je teruggaat naar de start van de Limburgse Land- en Tuinbouwbond, de LCB, de Limburgse Christelijke Boerenbond, is geboren uit noodzaak. De Nederlandse land- en tuinbouw, de Limburgse land- en tuinbouw zat in een economische crisis. Slechte prijzen, economisch ging het ontzettend slecht. En om daar toch coöperatief bij elkaar samen de collectieve belangenbehartiging op te gaan starten. Als je dan gaat kijken in historisch perspectief, wat de LTB in nu bijna 126 jaar gedaan heeft, maar zeker in de beginperiode, het economisch perspectief voor de agrarische sector in Limburg, misschien komen we daar nog op een stukje op terug, dat is vaak, heeft dat ook meestal de hoofdaandacht, maar we vergeten dat ook een LTB zeer betrokken is geweest bij de emancipatie van jongeren, van vrouwen, bij de start van onze jongerenorganisatie, de Boerinnenbond, de ontwikkeling van educatie, het mbo-onderwijs, hbo-onderwijs. Dus de LTB is ontzettend belangrijk geweest maatschappelijk en dat vergeten we heel snel. Vandaar dat die betrokkenheid, zeker in het begin 20e eeuw, dat het zeker belangrijk is om dat te bewaren en dat we het niet vergeten. Buiten de start van de LTB, de Limburgse Christelijke Boerenbond, natuurlijk een heel belangrijk startmoment, want er was een noodzaak inderdaad om zich te ontwikkelen. Dan zie je dat de LTB zich richt op een aantal punten in de beginperiode, zeker in de begin 20e eeuw. Enerzijds op het gebied van risicomanagement, en dan is dat het verlenen van kredietverzekeringen richting de agrarische stand, de oprichting van de Boerenleenbank. Anderzijds het starten van verzekeringen, de onderlinge waarborgmaatschappij in 1898. Maar ook het economisch perspectief, de aan- en verkoopverenigingen, landbouwbelang in 1915, is een belangrijke stimulans geweest voor de Limburgse land- en tuinbouw en educatie. Dus onder andere de landbouwwinterschool, waarbij de LTB echt de grondlegger was voor het agrarisch onderwijs aan agrarisch ondernemen. Nee, maar dat is een belangrijk kantelpunt, zeker in de beginperiode. Dan heb je het over de jaren 10, 20 van de vorige eeuw. Belangrijk kantelpunt is de start van de Tweede Wereldoorlog, de ontmanteling van de LHTB, waarbij de LHTB 4 jaar lang stil heeft gestaan tot 45. De jaren 50 met Mansholt, stimulans van de landbouw is een heel belangrijk kantelpunt geweest. We hebben de jaren 80, 90 gehad, wat een belangrijk kantelpunt is geweest met de productie. En we zitten nu natuurlijk een heel belangrijk kantelpunt al een aantal jaren met alle vraagstukken omtrent klimaat, water en de huidige stikstofdiscussie. Als organisatie heeft de LTB natuurlijk al veel onderzoek gedaan naar het verleden. Zeker na de eerste 100 jaar tot 1996 zijn grote onderzoeken geweest. Dus daar staat wel voor het merendeel veel beschreven. Ik denk dat over de laatste 25 jaar, dus zeg maar de meest recente geschiedenis, dat daar nog het minst van beschreven staat. Dus dat is ook wel een beetje een manco. Ik denk dat we als we over 50 jaar terugkijken, dan gaan we met name dat gedeelte missen. En de periode van de Tweede Wereldoorlog tussen 41 en 45 is
ja, ook vanuit historisch perspectief ook een beetje een blanco pagina, een witte vlek in de geschiedenis van de LHTB. En andere zaken, je merkt dat er ontzettend veel notulen zijn. En ze zullen niet allemaal volledig zijn, maar er staat wel veel vastgelegd vanuit het verleden. Waar we toch een aantal zaken en ook veel foto's waar we veel op terug kunnen vallen van hoe de geschiedenis is gegaan. Ja, ik denk wel in een bepaalde groep, of een beperkte groep. Ik denk dat wel dat we heel snel vergeten met z'n allen, en ook een stukje in onze achterban, dat we vergeten van waar we vandaan komen. En waar een LHTB 125 jaar geleden, maar ook de dag van vandaag als grondlegger en het belang van de agrarische sector, wat de sector allemaal gedaan heeft. En dat zijn hele belangrijke ontwikkelingen, heel belangrijke veranderingen in het economisch verkeer. En daar mogen we echt nog steeds op de dag van vandaag trots op zijn als LHTB en als agrarisch ondernemer. Ja, als je kijkt naar het begin 20e eeuw, nadat de LHTB de onderlinge waarborgmaatschappij had opgericht, was het belangrijk verzekeringsproduct was de paardenverzekering. Want we hadden nog geen trekkers. Hoe het kan veranderen, en daarna werd er inderdaad een vakgroep met tractoren opgericht. Ik denk sowieso dat laatste. Ik denk dat het een must moet zijn, want dat iedere directeur moet weten wat de geschiedenis van zijn haar organisatie is. Maar daarnaast interesseert het me natuurlijk, want ja, het is zo'n rijke en mooie geschiedenis die de LHTB heeft gehad en nog steeds heeft, om dat wel te willen weten, ja. Ik denk dat het een heel mooi moment is inderdaad met name om de rijke collectie die de LHTB heeft en hier ook ondergebracht heeft bij het Sociaal Historisch Centrum in Limburg, om dat juist onder de aandacht te brengen en blijven te brengen, maar ook de rol van het Sociaal Historisch Centrum onder de aandacht te brengen. Ook bij onze achterban, maar ook bij anderen de relevantie van wat er gebeurt en hoe belangrijk het is om de geschiedenis van maatschappelijke organisaties, ook van andere partijen, om daar goed zorg voor te dragen. Vind ik een lastige, puur om één stuk eruit te halen. Dus ik wil het toch iets groter maken. Wat mij ontzettend aanspreekt is met name de hoeveelheid vaandels die de LHTB vanuit LTB, vanuit onze Boerinnenbond, maar ook met name onze jongere boerentuinders, die rijke historie, dat we dat hebben kunnen onderbrengen bij het Sociaal Historisch Centrum. Dat is ook fysiek, dat is kleurrijk en dat spreekt denk ik ook heel veel mensen aan. En dat spreekt mij aan, de rijkdom van de verschillende verenigingen uit het verleden. Neem contact met het Sociaal Historisch Centrum. Lees de mooie boeken die we gepubliceerd hebben. Er zijn verschillende boeken over de geschiedenis van de LHTB. En ik denk dat dat een mooie opstart is om de geschiedenis van de LHTB te leren kennen. En van daaruit zijn er vele kanalen, onder andere het Sociaal Historisch Centrum, om je te kunnen verdiepen. Maar er is al veel beschreven over de rijke geschiedenis van de LHTB. Hartelijk dank. U dank.